Merhaba arkadaşlar, 2020 online Talk karşısında Nederlands Hollandse dil kursumuza hoş geldiniz. Wat zijn de persoonlijke kenmerken, voornamelijk positieve persoonlijke eigenschappen? Succes! Persoonlijke eigenschappen. Helderblauw, voorzichtig, nauwkeurig, analytisch, gedetailleerd, objectief. Zachtgroen, zorgzaam, relatiegericht. Harmonieus, ontspannen, geduldig, stralend geel, dynamisch, enthousiast, overtuigend, optimistisch en expressief. Vurig rood, wilskrachtig, doelbewust, veeleisend, vastberaden en prestatiegericht. Besluitwaardig, karakter. Weet goed oorzaak en gevolg in te schatten. Overziet het geheel en neemt op basis van kennis en ervaring beslissingen. Neemt verantwoordelijkheid voor genomen beslissingen. Denkt in mogelijkheden en kansen. Kan relativeren, nuchter, rustig, vastberaden en zelfverzekerd zijn. Verantwoordelijk. De plicht verantwoording af te leggen. Grote zorg en toewijding die voor iets vereist zijn. Belang hechten aan de taken en plichten binnen de eigen werkzaamheden, die van collega's en van de organisatie. Ik ben verantwoordelijk voor wat ik doe. Betrouwbaar. Kwenner. Je doet wat je afgesproken. Synoniemen van betrouwbaar. Aannemelijk. Bonafide. Degelijk. Deugdelijk. Eerlijk. Geloofwaardig. Ter goeder trouw. Vertrouwd en waarschijnlijk. Enthousiast. Je gaat ergens helemaal voor. Wie laat blijken iets heel goed of interessant te vinden. Mehmet is erg enthousiast over dat land. Bescheiden. Mutawazi. Je schept niet graag op over jezelf. Geen te hoge verwachtingen van zichzelf hebben. Hij is een zeer bescheiden jongen, maar hij heeft veel talent. Niet de indruk makend te hoge verwachtingen van zichzelf te hebben. Hij stelde zich bescheiden op. Het is moeilijk bescheiden te blijven als je zo goed bent als ik. Teamspeler. Je kunt goed samenwerken, goed kan luisteren, onderwerpen op een positieve en rustige manier bespreekbaar maken, ook als het duidelijk is dat er verschillende meningen over bestaan. Eerlijke feedback geeft, ongevoelig is voor groepsdenken en het ermee eens zijn. Alleen maar om anderen tevreden te houden. Positieve en negatieve feedback kan aanhoren zonder in de verdediging te schieten. Harde werkers. Je vindt het niet erg om veel te werken. Succes is geen toeval. Het is hard werken, doorzetten, leren, investeren en vooral houden van wat je doet. Denkers. Je denkt goed na over dingen. Doorzetters. Je geeft niet snel op. Het geheim om je doel te bereiken bestaat slechts uit één woord. Doorzetten. Veelzijdig. In veel dingen ben je goed. Veelzijdig. Multilateraal. Uitgebreid. Rijk. Meerzijdig. Universeel. Etc. Zorgzaam. Je zorgt graag voor anderen. Je bent lief, aardig, charmant, moederlijk, schattig, bevallig, behulpzaam, zoet, hartelijk, bezorgd, beelderig, snoeperig, vriendelijk, liefderijk. Flexibel. Je hebt geen moeite met veranderingen. Geduldig. Je vindt het niet erg om te wachten. Geduld gaat niet over wachten. Maar over de waardigheid om een positieve houding te behouden tijdens het wachten. Creatief. Je kunt goed nieuwe dingen bedenken. In het plaatje, je ziet een brein. Linker en rechterloop. Rechterloop gaat inderdaad over de creativiteit. Nieuwsgierig. Je wilt weten hoe iets in elkaar zit. Zoals Albert Einstein zei, I have no special talents. I am only passionately curious.
avontuurlijk. Je doet graag nieuwe dingen. Je probeert het ook uit. Sportief. Je bent goed in sport. Allerlei soorten sporten. Rustig. Je maakt je niet snel druk. Werk rustig zonder zorgen, want wat niet af is, doen we morgen. Hou je pauze wel in de ere, alleen een gek werkt zich te kleren. Positief. Je kijkt altijd naar de goede kant. Op het moment dat je negatieve gedachten door positieve gaat vervangen, krijg je positieve resultaten, uiteraard. Zorgvuldig. Je werkt heel precies. Je bent betrouwbaar, zelfbeheersing, verantwoordelijkheid, integriteit, eerlijkheid, ijverigheid, geduld, voorzichtigheid, ordelijkheid, rechtvaardigheid, doorzettingsvermogen en discipline. En oprecht. Dapper. Je durft veel. Je bent niet bang. Het is gemakkelijk om dapper te zijn op een veilige afstand. Optimistisch. Je gaat ervan uit dat alles goed komt. Je hoeft niet altijd happy te zijn, zolang je maar optimistisch blijft. Spontaan. Je doet wat in je opkomt. Spontaniteit, uit eigen beweging. Opwelling, impulsief, ongeremd, vlot, onschuldig, nonchalant, ongedwongen, natuurlijk, eerlijk, onverholen, onbevangen, uit zichzelf, onvoorbereid, ongevraagd, vanzelf, automatisch, vrijwillig, gezellig, losjes, overbloemd. Gemakkelijk. Zelfstandig. Je kunt goed alleen werken. Wij willen dat kinderen zelfstandig leren denken, tot ze niet meer doen wat wij willen. Kritisch. Je controleert of dingen wel kloppen. Bertrand Russell zei: het is onwenselijk om een bewering te geloven wanneer er geen enkele grond is om aan te nemen dat die waar is. Analyseren, kritisch denken, onderzoeken, interpreteren, voorstanders, zoektermen, bewijzen, feedback, bronnen, beoordelen, reflecteren, jezelf zijn, discussiëren, observeren, overtuigen, multiperspectiefs, websites, perspectief, informatie, conclusies, argumenten, beargumenteren, waardes, een waarde, literatuur, proces, betoog, debatteren, kortom, kritisch zijn. Georganiseerd zijn. Je weet wat er moet gebeuren. Kan jij goed georganiseerd thuiswerken? Belangstellend. Je hebt interesse in anderen. Daadkrachtig. Empathisch, betrouwbaar, leider, ondernemend, autoriteit, integer, heldhaftig, verbindend, sociaal, realistisch, menselijk, ervaren, rechtvaardig, vriendelijk, eerlijk. Je liegt nooit. Je zegt wat je doet wat je zegt. Als je eerlijk en open wil communiceren, moet je ook luisteren naar de dingen die je niet wil horen. Grappig. Je maakt anderen aan het lachen. Je ziet er grappig uit als je hoofd gedraaid hebt. Muzikaal. Je kunt goed muziek maken. En de end. Heel erg bedankt voor het deelnemen bij onze les.